Het is niet gelukt, het WK. Het is niet gelukt, nee. Dat was wel vrij snel duidelijk. 2 wedstrijden de kans. En eigenlijk zowel op het veld als daaromheen in de begeleiding... aan de jongens duidelijk maken wat verwachten we zodra je hier komt. Hebben we het volgens mij maximaal gedaan. Het ging ook steeds beter. Een beetje pech met een paar blessures voor jongens die wel het verschil hadden kunnen of moeten maken. Maar volgens mij was het maximaal, maar het was niet genoeg om landen van dit kaliber te verslaan. Nee, in Saudi-Arabië verloren in een klein poeltje voor een WK-ticket van Saudi-Arabië en Irak. Daarna ook, en een paar dagen later kwam het bericht dat het voorbij is. Voor Kluivert als hoofdtrainer en jou als assistent. Viel het jullie rauw op het dak? Of hou je daar ook wel gewoon rekening mee als het niet lukt? Ja, je loopt natuurlijk wel iets langer mee in het voetbal om hier verbaasd over te raken. Maar we hadden wel het idee dat ze met een project bezig waren... dat wat een langer beslag had dan uitsluitend het halen van het WK. Maar dat het kan gebeuren en dat de sentimenten ook omslaan naar heel negatief... ja, dan kun je ook afvragen van in wat voor atmosfeer kom je nu te werken. Wij wisten dat niet, maar ze hebben de dagen nadat we terugkwamen uit Jeddah... hebben ze daarover overlegd. En letterlijk in gezamenlijk overleg besloten, nou dan stopt het hier. Ja, is dat als assistent heel anders dan als hoofdtrainer? Om eruit te gaan? Ja, toch wel. Je bent, buiten het feit dat je niet eindverantwoordelijk bent... ben je ook niet bij die gesprekken betrokken. Dus je krijgt het als mededeling en daarna door. Hoe heb je het gevoeld? Voelt het onterecht, ondankbaar? Of heb je zoiets van, ja... Nee, dat heb ik helemaal niet. Als je die eerste wedstrijd verloren, daar hadden we het net over... ja, dan moet je jezelf een soort van bij elkaar rapen. Maar ik heb dat veel minder, omdat ik met dat bijltje al een paar keer gehakt heb. En op het moment dat je verliest, dan gaat je hoofd eigenlijk al dezelfde avond alweer naar de week erop. Moeten we wat andere dingen doen? Moeten we een andere veldbezetting, andere spelers erop? Anders trainen of zo, weet je wel? Ja, omdat ik vond het zag er wel mooi uit. En het is een land met een enorme potentie. En als je oké, ze zijn een weg ingeslagen. Ja. En je kan zeggen, oké, dit is niet gelukt, maar we gaan nu frisse moed naar de volgende toe. Ja, precies. Had je ook niet dat met die groep die daar stond? Nou, zeker. Maar de afspraken, zoals ik heb begrepen, waren ook wat dat betreft drieledig. Het zou mooi zijn, korte termijn, als je het WK haalt. Mm-hmm. Maar goed... als 119e van de wereld is dat natuurlijk niet per se heel makkelijk en logisch. Het tweede was Gerald Vanenburg en Frank van Kempen op de onder 23 en de onder 20. Om proberen ervoor te zorgen dat de jongens versneld lokale spelers in dat eerste konden spelen. En het derde, dat was de langere termijn. Om een land met 280 miljoen inwoners, om daar toch wat meer spelers uit voor te krijgen die competitief zijn op dat niveau. Nou, daarvoor Jordi Cruijff als adviseur, Alexander Sviers als TD werden daarvoor ingeroepen. Want ja, de dingen die wij hebben gezien daar, de jongens waren best technisch. Als je ook ziet op wat voor velden die voetballen. Danny Landsaat was op de Molukken. Ja. Ja, en die gasten die voetbalden op een veld, dat was bij wijze van spreken een driehoek en bultjes. Maar een fantastische techniek. Alleen ja, er zijn geen georganiseerde competities, om maar een voorbeeld te geven. Afstanden is iedereen weg of is de rest wel blij zitten? Goed, ik bedoel, je speelt tegen Saudi-Arabië. Het is gewoon een heel goed team, weet je wel. Ja. Van Argentinië gewonnen. En het was Irak. Was het, Irak. Zij hebben misschien echt het gevoel of het idee gehad van we gaan dit halen. En als we dan een heel professioneel team erop zetten... Grote naam. Dan kan het niet anders dan dat het goed komt. En dan even niet goed komt, ja, dan handelen ze al snel in emotie. Ja, waar we het ook over hadden, er is daar zo verschrikkelijk veel enthousiasme over het voetbal. En in het begin ook over onze aanwezigheid. Dat je eigenlijk een soort van garantie moest afgeven van we gaan het halen. Alleen, daar hebben we eigenlijk nooit over gesproken. Slaat dat dan ook om? Zeg maar, kan dat enthousiasme ook? Want Justin Kluivert zei het over zijn vader. Die zei van ik heb zelfs op Instagram mijn berichten uit moeten zetten. Want ik word nu massaal belaagd. Heb jij daar ook last van gehad? Nou, je krijgt ook positieve berichten. Maar het is allemaal zo massaal meteen. Jij ging van een paar honderd naar een paar 100.000 volgers. Ja, precies. Ja, dat is veel. Maar wat natuurlijk wel interessant is dat grote enthousiasme ging eigenlijk naadloos 1 op 1 over in verwachting. Dat was niet zomaar reëel. Je kunt die landen wel verslaan en we waren ook relatief dichtbij. Maar het is natuurlijk geen ABC'tje. Nee. Ja, maar die gasten hebben gedacht, dat volgende week is pas over 4 jaar weer.
Dat gaan wij niet hebben met het is net zo, weet je, we zijn ook in Suriname en in Curaçao. En dat zijn natuurlijk kleinere landen. Maar ook daar heb je dezelfde ideeën en hoop. Maar ze leven natuurlijk nu allemaal die droom. Hè. Er zijn meer landen bij. Dus je kan er al wat sneller of makkelijker naartoe. Daar willen ze alles voor doen. Hè. 48 landen. En als het dan niet lukt, dat is toch een teleurstelling. Het is wel leuk om te volgen allemaal. Dat vind ik. Zeker al die kleintjes erbij. Maar ik vind het helemaal niks. Nee, te veel? Veel te veel. Meer dan 100 wedstrijden. Het duurt 6 weken de WK. Ja. Echt belachelijk. En nu liggen ze allemaal voor de deur al? Telefoon rood gloeiend? Kom ons helpen? Nou, ik heb vanmiddag nog even met Patrick Zaakwaarnemer. Die werd ook min of meer een soort van onze teammanager gesproken. Ja, daar komen wel al wat dingen op hun af. Om bij wijze van spreken het hele pakket weer... als staf zijn we ook echt goed gegroeid. Niet alleen naar elkaar toe gegroeid, maar ook zoveel... Jullie willen samen blijven? Nou, dat is natuurlijk altijd de mogelijkheid. Ja. En als iemand belt van, nou weet je, wij zien het wel in deze constellatie zien we het zitten. Nou ja, je weet het nooit. Dus. Maar dat klinkt alsof jullie wel een ander land zouden willen gaan doen dan, als team. Nou, voor mij persoonlijk, ik vind dit echt een hele mooie baan. Omdat, wat ik net al zei, ik voel me thuis altijd prettiger dan uit. En als je dat op deze manier kan invullen, dat je daar wel... Ja, ik was er letterlijk elke dag mee bezig. Maar je kan het wel indelen in je eigen tijd. En dan eens in de zoveel tijd ga je ergens heen. Ja. Ook op plekken waar je nooit geweest bent. Dus ik vind dat... Statement Alex Pastoor bikin heboh satu Indonesia. Jadi dia bikin statement nih yang mengatakan bahwa tim Indonesia itu nggak logis masuk ke Piala Dunia. Apalagi di rank 119 bisa nembus Piala Dunia. Oke, jadi saya melihat juga cuplikan-cuplikan yang ada di YouTube sama di TikTok ya. Ya, dia diwawancarai, di depannya ada Marco van Basten dan ada juga Sneijder dan ada beberapa juga salah satu peserta podcast yang lain ya. Jadi ini podcast di Belanda. Jadi saya mau katakan di sini, jadi ini antara dilema ya. Saya tidak tahu waktu ya perjanjian dengan pihak Indonesia yaitu selaku PSSI, Federasi Sepak Bola di Indonesia, dengan tim kepelatihan yang dipimpin oleh Pique, Patrick Kluivert bersama Alex Pastoor dan Danny Lansat ya. Jadi yang jadi masalah kenapa sampai Alex Pastoor itu mengeluarkan statement kalau lolos Piala Dunia itu tim Indonesia itu nggak logis, nggak realistis ya. Jadi yang saya mau sampaikan di sini kenapa gitu loh. Nah, padahal mungkin saya nggak tahu ini perjanjian atau agreement atau persetujuan kesepakatan antara pihak PSSI dengan tim kepelatihan ya satu gerbong ini yang dipimpin oleh Patrick Kluivert ya, itu perjanjiannya seperti apa? Nah, itu perjanjiannya apakah harus bisa tembus lolos Piala Dunia atau diusahakan? Itu poin yang pertama. Yang kedua, untuk jangka panjang pembinaan, karena di podcast yang di Belanda itu Alex Pastoor mengatakan bahwa pemain Indonesia, anak-anak kecil itu yang ada di daerah itu mereka mempunyai teknik yang sangat bagus. Karena kenapa? Dia katakan bahwa permainannya itu mereka itu bisa main di lapangan yang tidak bagus, tapi mereka bisa main bagus, punya teknik yang bagus. Nah, tapi masalahnya itu tidak ada ya klub-klub, maksudnya itu pembinaan di daerah-daerah. Ini yang jadi masalah. Nah, jadi masalahnya juga dia diserbu atau diserang dengan isu negatif oleh para netizen Indonesia. Karena kenapa? Waktu itu memang harapan kita tuh besar. Kalau kita bisa menang lawan Arab dan Irak, otomatis kita lolos Piala Dunia. Itu harapan besar. Jadi istilahnya itu kita rakyat Indonesia itu ekspektasinya itu tinggi sekali. Jadi begitu ekspektasi itu tinggi dan tidak memenuhi ekspektasi rakyat Indonesia 280 juta orang, akhirnya satu Indonesia itu kecewa. Akhirnya yaitu satu gerbong akibatnya dipecat semua. Nah, jadi masalahnya ini saya nggak tahu. Makanya kenapa Alex Pastoor ini bisa mengeluarkan statement seperti ini. Nah, ini yang jadi pertanyaan. Nah, PSSI juga harus menjelaskan di sini
dibuka sama-sama agreement-nya, perjanjian, kontraknya itu seperti apa. Jadi supaya nggak saling menyalahkan. Kalau seperti ini, kita sebagai rakyat Indonesia merasa kita, loh, kamu dipecat nggak terima. Nah, ya. Tapi di pihaknya Alex Pastor bersama tim, ya, kepelatihan mereka bisa mengatakan, loh, perjanjiannya itu beda. Nah, perjanjian mungkin A, tapi kita ekspektasinya B. Nah, jadi seperti itu. Sebenarnya kita kan untuk jangka panjang. Nah, saya nggak tahu. Makanya ini yang harus dibuka, di-open di depan publik, ya, perjanjian antara PSSI dengan tim kepelatihan ini setelah memecat STY itu apa? Apakah poin pertamanya itu harus lolos ke Piala Dunia atau diusahakan setelah itu baru pembinaan. Kalau sampai gagal Piala Dunia, pembinaan. Cuman masalahnya waktu pertandingan lawan Irak, lawan Arab Saudi, ya memang susunan line up pemain yang diturunkan itu memang kurang bagus, ya. Nah, ini juga jadi pertanyaan sebenarnya. Kenapa? Gitu loh. Jadi sebenarnya ini kan ya saya nggak tahu juga karena belum ada pertemuan antara tim kepelatihan ini dengan PSSI waktu sebelum mereka dipecat. Sebenarnya ada pertemuan dulu. Pertemuan dulu dibahas apa dulu, apa ya saya nggak tahu, ya. Pokoknya ini yang jadi masalah, dilema. Jadi ini harus dibuka di publik. Apakah kesepakatannya seperti apa, ya? Karena kenapa? Alex Pastor juga mengakui bahwa permainan pemain lokal kita, anak-anak kecil kita itu punya teknik yang sangat bagus. Nah, ini tinggal dibina, ya. Nah, cuman masalahnya pembinaan itu yang di daerah-daerah itu yang jadi masalah. Apakah, ya, kan nggak mungkin dalam waktu cepat, singkat, instan, dekat. Jepang aja butuh waktu kurang lebih 15-20 tahun, ya, apalagi Indonesia dengan penduduk yang 280 juta ini, ya, di sektor daerah, di tempat-tempat terpencil. Makanya nggak salah Om Simon ditunjuk sebagai scouting, ya, pencari talenta-talenta anak-anak muda, ya, sebagai pemain sepak bola. Nah, jadi makanya inilah pernyataan Alex Pastur yang akhirnya bikin heboh satu Indonesia. Saya katakan, ya, saya di sisi yang netral, ya, saya minta misalkan PSSI, ya, bisalah, ya, ngomong apa adanya, ya, kesepakatannya seperti apa, agreement-nya seperti apa, apakah betul agreement-nya itu tidak harus lolos Piala Dunia, ya, karena sedangkan kita ekspektasinya tinggi sekali waktu itu, ya, makanya kita kecewa sekali. Nah, atau apakah pembinaan jangka panjang mereka direkrut. Nah, jadi seperti itu. Makanya inilah salah satu yang statement akhirnya di pihak Belanda mengeluarkan statement seperti ini, di pihak kita belum mengeluarkan statement apa-apa, tiba-tiba pecat. Nah, ya, jadi agreement-nya seperti apa. Jadi ya udah, kita nggak usah merasa, wah, itu Alex Pastur statement-nya menghina kita, merendahkan bangsa kita. Oke lah, kita bisa terima seperti itu. Tapi itu kan dari satu pihak. Kita juga harus mendengarkan dari pihak federasi kita juga seperti apakah, ya. Apalagi mungkin mereka takut, ya kan, begitu mereka negara kita, tim kita kalah, itu mereka, medsos mereka diserang. Sampai Patrick Kluivert aja menonaktifkan komentar di IG-nya, ya. Karena tahu sendiri, ya, jahatnya netizen Indonesia ini seperti apa, ya, sampai diserang seperti itu. Nah, akhirnya finally, ya, yang terakhir buat saya, jadi dari federasi kita harus open juga, ya. Nah, supaya rakyat ini tahu kesepakatannya seperti apa, siapa yang salah, siapa yang benar. Jadi tidak bikin gaduh seperti ini. Satu bikin statement ini, nanti satu bikin statement ini, ya. Jadi kita ini saling bingung, ya. Cuman karena kita ini kan sudah kecewa sama mereka, akhirnya kita selalu menjelekkan pihak mereka, padahal mereka sendiri, loh, saya agreement-nya nggak seperti itu. Nah, ya. Jadi itulah, ya, opini saya di malam hari ini.